Hij zit, kijk een beetje erboven. Kijk een beetje naar boven op die bomen, bewolking. Ja, ik zag hem. Ja, het is fantastisch. Ja, zeker. Een gouden moment. Je mag het vieren. Ik denk dat de meeste hier dat hij dat extra vieren is ik. We hebben het live gezien, zelfs met het blote oog was het zichtbaar. Ja, voor ons was dit fantastisch. Het was heel kort, maar wel heel krachtig. Op een zeediek bij Lauwerseer is een speciaal Venus-Maasbrachtje georganiseerd door de Volkssterrenwacht van Burgum. Mooi koffie en een speciaal broodje wordt er nog volop napraat over wat ze niet eens krijgt zien. De sfeer liet er net op foto verslezen verteld. Dat is een gevoel. En dat gevoel dat leef ik al 8 jaar na daar. Zo'n de vorige oorgang van 8 juni. Ja, docht het ik wat mooi? Nou, in die zin net merkbaar, maar ik weet dat het energetisch jongen een heel groot effect had op een vrouw. En dat we dat ook nodig hebben. Dus, Kun je wat vertellen? Wat voor effect? de vrouwelijke energie komt meer op aarde. En daar hebben we al ja goed baat bij. Eijs IJsinga, de betinker en makker van het planetarium in Frencher, had op 6 juni, 1960, hetzelfde jongen. Dat had hem ook aan het denken gezet misschien om wat meer te doen aan astronomie. Ja, dat had een oorzetting geweest. Dat Venus echt voor de zinnen Delscoot, dat wie net te zien. Een dikke tekken van wolken benimt het zicht. Zoen je het moment nou mooi willen, nou dan kan dat woord eens lastig worden, want de eerstvolgende keer dat Venus voor de zinnen Delscoot is in 2100 en Santje.